Dus hem kreeg ophellen? Ja, die hebben we vorige week ophellen. Vorige week, Fred hebben we ophellen. Bij mensen thuis? Ja, bij mij thuis. Die moest op die kweken leren. Op die kweken? Ja, dat moest hij mee. Dus Peter zijn en ik. Maar we hadden het op en de show draaien we aan de. Ja, want daar ben je hem voor, hè? Ja, dat bedoel je. Ja, we hebben een beetje erin. Ja, sorry. Nee, ik heb het ooit om. Die kwam draaien en zwaar draaien. Ja, zeg ik moet naar de markt gaan. Gewoon zwaar draaien, zet die planten helemaal daarin. Ja, en dan had je een beetje steun aan het cinema. Precies, ja, anders dan gaat het ook weer zo. Ja, dan had je een beetje steun aan het cinema. Ja. Genoeg drukte bij de plantenambulance in Drachten. Maar adoptieplanten die bijgelijks bijknipt worden moeten voor een tweede leven. Nou, je moet wel groene vingers hebben van dit werk. Nou, wel een beetje, maar. Je steekt ik al wat op je misschien. Ja, ik steek thuis een heel soort oud. Hebben we het wat erop moeten houden hier? Ja, knap ook, ja. Dus het was een succes? Ja, dat weet sterk wat gezegd worden, ja. Ja, dat ietsje rustig, dat begon weer wat. Het gaat hartstikke goed. We hebben heel veel reacties gehad van mensen. We hebben ook heel veel planten gehad die hier zijn komen overwinteren. Die hebben hier vanaf de eerste nachtvorst tot aan april zo'n beetje hebben ze hier gestaan. En in april, mei zijn we met de bus weer op pad gegaan en hebben alle planten weer thuisgebracht. En we hebben ook heel veel planten gekregen die we mochten houden. En die worden dan weer verkocht, zodat de kosten van opheljen, onderhoud en winterstalling betalen worden kunnen. Zo uit en terug is er ook nog wel eens een donatie van bijgelijk Spotgroen. En zo is er van alles te doen voor de plantendokter. Je ziet al je onkundetalling, dan krijg je het hel en dan moet nog een nieuwe modder in. Ja. Dan is het weer klaar. Maar hij moet voor het winter in binnen staan. Ja, van winter met binnen, ja. En dan doen we buiten door.